Lieve mensen met Christel, welkom op mijn kanaal Christel Blue. Like mijn video's, abonneer op mijn kanaal. Het is gratis, dus klik op het belletje. We gaan gewoon kiezen uit drie beertjes. Eerste beertje is met matroos pakje aan. Die zit te schrijven. Tweede beertje is beertje met zeilbootje, verrekijker en een popje. En het derde beertje is een vrouwtjesbeertje met een konijntje. Is van een bepaalde serie. Dat is met een roze jurkje aan. Dus dat zijn drie poppetjes die je kan kiezen, drie beertjes. Dan zie ik je zo meteen bij het eerste beertje. Lieve mensen, met erbij het eerste beertje van deze, die aan het schrijven is. Het is voor jezelf, hè? Misschien verlang je om naar vakantie te gaan, misschien wil je wat anders in je leven, wil je echt verhuizen. Of heb je het gevoel dat je moet verhuizen, dat het universum dat voor jou verlangt, hè? Dat kan ook, hè? Je wil misschien ergens anders wonen. Misschien met iemand samen. Misschien een ander werk waardoor je moet verhuizen. Misschien wil je vaker op vakantie dan dat je nu doet. Misschien komt iemand naar je toe gereisd. Dat kan ook nog. Je zit een beetje in de status quo. Je zit altijd maar in hetzelfde patroon. Deze kaart wil zeggen, kijk, allemaal hetzelfde huisjes, een saaie straat. En daar verderop wacht wel een mooi licht, hè. Dus er wacht wel iets moois op jou, hè. Dus een mooie zee. Maar op het ogenblik zit je een beetje van, ja, wat moet ik nou? Moet ik nou ergens anders wonen? Ik wil wat anders in mijn leven dan nu het geval is. Steeds maar weer hetzelfde, elke dag maar weer. Misschien een hele saaie baan of zo, hè. En dat je denkt, is dat nou alles wat ik heb? Maar ja, dan ga ik even deze kaart. Ja, je moet ergens een moed voor hebben. Die ga ik even lezen. The courage. Als een strijder, hè. Het risico durven nemen. Hou het een zwaard, houdt hij vast aan zijn zijde. Hij moet door het donkere bos naar het licht, hè? Ja, eigenlijk een nieuw avontuur durven aangaan, hè? Er wacht misschien iets, een nieuw avontuur op je. En dan, ja, na een lange reis is nu het punt misschien dat je nou de moed moet verzamelen. Van, ga ik het doen, ga ik het niet doen, hè? Ja, je moet een kans nemen met iets. Nu is het tijd om het aan te kijken. Ja, deze verandering, deze uitdaging. Ja, misschien iemand ontmoeten, staat hier. Misschien iets publiekelijk uitspreken. Misschien wil je wel een kanaal beginnen, net als ik, een YouTube-kanaal. Maar durf je niet, hè? Maar misschien ben je daar een beetje huiverig voor. Maar als je dat voelt dat je dat moet doen, hè, als het universum dat vraagt, dan zou ik het zeker doen. Tijd is nu, hè? Ja, je moet eigenlijk nou de kracht verzamelen. En echt. Van nou, wat wil mijn ziel nou, hè? En hoe krijg ik die moed bij elkaar? En het antwoorden liggen in je hartcentrum. Dus doe rustig doorademen en bekijk de volgende stap. Want je wordt echt wel begeleid, hè, naar een hele mooie tijd. Ja. Een uitdagende tijd, iets waar ook wel, dat je denkt, nou heb ik voldoening, nou is het niet meer zo saai in mijn leven. Daar moet jij de moed voor hebben. Dus dat is deze boodschap. In ieder geval, ik hoop dat je er wat aan hebt. Dankjewel voor het kijken en vergeet niet te liken. Doei! Hallo, tweede groep met deze beer.
Ja, je verdient om het alle goede te hebben in je leven. Je mag die rozen ruiken, hè. Je bent onderweg naar iets moois. Het is ook een hele mooie lichte kaart, zonnige kaart. Op weg naar dat kasteel. En dat verdient je ook, hè. Ja, de bloemen staan er helemaal mooi bij hem. En ze is al aan het plukken. Dus dit wacht op jou. Er wacht heel veel goede dingen op jou. Dat verdien je ook dus. Je hebt zelf ook een hele mooie gele jurk aan. Dus je verdient het beste eigenlijk. Het universum heeft echt het beste met jou voor. Ja, er zijn leraren op je pad geweest. En die hebben jou wijsheid gebracht. Misschien naar de juiste boeken geleid. Of naar de juiste leraren op je pad, hè. En het kunnen verschillende leraren zijn. Ik heb er ook verschillende gehad voordat internet, voordat echt op YouTube was. Kwamen er ook leraren op mijn pad, hè, in vorm van ja, mensen. Wel een stuk of vier mensen die mij begeleiden. Met mij spraken, met mij e-mailden. Ja, ik heb heel veel eigenlijk contacten gehad voordat ik mijn YouTube-kanaal ging beginnen. Dus echt mensen die mij wou helpen, soulmates, tenminste mensen uit het vorige leven waarschijnlijk. Sommige voelde ik wel een paar uit mijn vorige leven, andere weer niet. Er waren weer nieuwe mensen volgens mij. En ja, die deden me echt wel ondersteunen. En zo kan je dat ook hebben, hè? Dat er mensen op je pad zijn gekomen, denken, ja, daar heb ik heel wat van geleerd. Misschien heb je een cursus gevolgd. En dat soort dingen. Met die mensen deed ik gewoon e-mailen. Die kon ik van een spirituele clubje. Chatbox. En ja, veel met elkaar communiceren. Planning en action, die zal ik even lezen. Je bent misschien dingen aan het plannen. Met die stopwatch erbij. Wat ben je aan het plannen? Ja, word klaar voor. Hè? Get ready and go. Ga ervoor. Ja, een kompas ligt daar. Is geen stopwatch. Maar ik kan ook, ja, kompas staat er. En een pen, ja, lijkt er of je iets moet overbruggen hier, hè. Dan lijkt het net een soort bruggetje die hier gebouwd is. En ja, er komt actie in je leven om vooruit te komen. Dus maak van je doel nu een prioriteit. Wat is je doel? Wat wil je graag bereiken in je leven? Weet dat je voorbereid wordt hierop. Ja, wees gefocust op je doel. Ga naar de richting waar je naar verlangt. En wees toegewijd, hè. Het universum zal je serieus nemen en zal reageren op je als je echt, ja, met je hart en ziel ergens naartoe wil, hè. Dan wil het universum dat jou gewoon geven. Dus hou je gedachten in de gaten. Blijf positief. Maak je plannen. En durf en jump into action. Dus durf in actie te springen. Geloof in jezelf. En geloof dat de energie er nu is om die sprong te wagen. Naar de finishlijn staat er. De sprong naar de finishlijn. Dus ja, je hebt misschien al een paar kansen gemist, maar laat deze kans niet varen. Hou je doelen in de gaten, hè, in je hoofd. Wat is je hoofddoel? Waar wil je naartoe? Dus zorg dat je duidelijk op een rijtje hebt waar je naartoe wil. Goed, dit was deze groep. Dank je wel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei! Oké, de laatste groep. Meisje met het haasje. Roze dingetje.
Goed, laten we kijken. Blijf optimistisch. Lijkt wel of je door een soort poort heen gaat. Vol met fruit. En daar is ontzettend zonnig, hè? Dus lijkt wel of je best wel veel bereikt hebt al. Nou moet je er zelf nog in geloven, hè? Optimistisch blijven. Misschien hoef je nog niet eens zoveel mee te doen. Je hebt je al heel veel bereikt. Laten we kijken. Ja, je intuïtie leidt je naar de manifestatie van iets moois. Dus waar verlang je naar? Wat wil je manifesteren? Wat zie je in je glazen bol? Zie je al heel veel mooie dingen. Misschien al in je dromen. Je verlangens komen uit. Want ja, door positief te blijven, bereik je ook veel meer dan dat je denkt van ik ga het niet bereiken. Dan manifesteer je het eerder. Ja, je krijgt waarschijnlijk heel veel dromen en je moet niet denken dat alle dromen bedrog zijn, maar dat het echt boodschappen van het universum is, hè? En je weet waarschijnlijk dat er iets moois op je pad komt. Dat iets voor jou bestemd is. En dat kan ware liefde zijn. Dus je hebt waarschijnlijk ook in de spiegel gekeken naar jezelf. Je houdt meer van jezelf. Maar er wacht waarschijnlijk ook een echte ware liefde op je. En die ga ik even lezen. Ja, hele mooie verbintenis. Ja, ze raakt haar eigen spiegelbeeld aan. Ze houdt van zichzelf. Ze wil haar eigen aanraken. En ja, dat is, ja, zelfliefde is nummer 1 eigenlijk om voordat je je ware liefde tegenkomt. Dat je denkt, ja, mensen kunnen wel mij naar beneden praten, maar ik ben een supermooi mens. Dus er kan een hele mooie nieuwe bewonderaar komen. Oh, misschien ken je hem al, hè? Weet je al wie het is? Het kan natuurlijk ook zijn dat je wacht op een tweelingziel of iemand die terugkeert in je leven. Hier staat, kan zijn een romantic lover of perhaps een nieuw boss of coworker. Dus een nieuwe baas, misschien nieuw werk. Omdat jij nou echt zoveel anders in het leven staat, dat je ook eerder wordt aangenomen. Maar het kan dus ook zijn dat er gewoon echte ware liefde nu op je pad komt. Misschien heb je daar lang op gewacht. Maar blijf optimistisch, want je gaat manifesteren. Ga nou niet steeds naar beneden vallen, hè? Dus misschien ben je net bij de eindstrepen. En ja, denk hoog van jezelf. Je bent het gewoon waard, hè, om iets moois te manifesteren. Ja, iets waar je echt heel erg naar verlangt. Ja, misschien vind je het moeilijk om jezelf te waarderen, maar doe dat, hè, ook al is er van alles gebeurd, misschien tussen jou en die persoon. Dat kan je natuurlijk allemaal uitleggen. En die persoon kan het ook uitleggen als jullie met elkaar praten. Dus open je hart, hè, voor wat komt en wat je kan brengen in deze wereld. Misschien ben je wel een lichtwerker ook. Heb je samen een missie? Dat kan ook, hè. Maar ja, zelfliefde brengt je ontzettend ver. Dus kies ervoor om te kiezen voor deze liefde. Ja, je bent misschien voel je ontzettend aantrekkingskracht met iemand. Verlang je naar succes en gelukkig zijn en naar de liefde. Ja, je haat jezelf niet meer. Je denkt, oké, wat gebeurd is, is gebeurd. Dingen die zijn voorgevallen.
Ja, dat moet ik misschien nog even rechtzetten met iemand. Maar ik ben het er gewoon waard om deze liefde te krijgen. En al mijn fouten ga ik herstellen. Dus zeg tegen jezelf: ik hou van je, ik geloof in jou en ik zal altijd voor je zijn. In die spiegel, hè. Zodat je ook dit allemaal aan gaat trekken. Deze zelfliefde en echte ware liefde. Kijk, mensen zijn niet zo geïnteresseerd als jij totaal niet van jezelf houdt, hè? Dan denken ze van ja, die persoon houdt niet van zichzelf. En dat straal je dan ook uit en dan ben je ook niet zo aantrekkelijk natuurlijk. Dus je moet, ja, door voor jezelf te houden, om je eigen grappen te lachen en optimistisch te blijven, kan jij dus de ware liefde aantrekken. Goed, dit was de derde groep. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!